te klompen hoor, ik zeg het. Te gek man. Ik ga aan punten, zou je puntentelling op de hoeken? Zo hier. De puntentelling. Oh, even zien. Wat hebben we? Goedemorgen. En naaierdij. En naaienvlag. Dat doen we al lang. Een naaierdij, een naaivlag. Nou zitten we er net kakkerig voor. Hallo, zaken Thomas. Alles goed, jongen? Kerel. Zo praten ze dan toch? De kakkers. Kerel. Kun je dat zeggen? Hey vriend. Hilda, kerel. Hey vriend. Hey vriend. Alles goed, kerel. Hallo, vriend. Hilda, ik zei ze? Vriend. Kerel. Kerel. Goed zo. Wij zijn al in tenue. En van de verhoring hebben we een keer tier toe. Ik heb nog een bakje koffie doen. Wat gaan we aan de waszaak, Thomas? Versierde wijn. Versierde wijn. En wij gaan Op de golfkar. Wij gaan op de golfkar, juist. Hij elke keer de hele golfkar nog even poetsen zaken. Alles poetst en we hadden een mooie wat golfsticks op vast maken. Laten we hier maar wel even zien. We hebben muziek mee. Dus we hadden een mooie kakkersmuziek hadden we wat opzocht. Dus, en ik ben heel benieuwd wat de oren al hier doen. Maar ik even weer los, want ik heb met de orenwijn los. Dus wie mij stuurt een hele mooie feest van. Dit is dag 12 van het Dwarfsfeest in Broeksterwaard. En wie neemt je mute bij mij? Via het net te abonneren en te liken. We gaan nog een stoeltje van Ildo installeerd. En een riemke van zaken. Maar we zullen nog even de rubberen matjes van Jirre. Dan zit het wat lekker en dan gliert we wat minder zaken, hè? Beb hadden we van die mooie rubberen matjes. Die halen we nog even op. En dan gaan we op naar de verzamelplek. Wat zijn het? Nee, van het oud. Op Jirre dan bloot het bombosje. Yo, pieps! En wie opstaan, we zullen even een blik op de jongens gaan. Simmer in Friesland. Oh, en kattenbra iedereen, jongens. Kattenbra is weer live. Hey! Barman! Oh, reekmachine! Wat ze haaien, ziet ze? Echt mooi. Wat gaan we doen? Als Pinkster en Pinkster vallen op één dag. Pinkster en Pinkster. Oh, wat hebben we hier? Wat ben je mooi! Oeh, ik ben weer! Oh, je bent in je voet zitten? Wauw! Circus, wat ben je mooi, jongens! Wow! Kom heen! Hallo! Oh, dit is echt heel mooi. Dit is een mooie zaak voor circus, hè? Jungle Fever! Wauw! Wat ben je hem cool! Wil je hem zien? Ja. Geef je maar aan op, Pieter! Ja. Oh. Gebakken jurre! Jurre! Lekker! Ja, echt gebakken Jan. Wat ben je mooi! Oh, wat hebben we hier? Dit is een beetje peace, jongens. Wauw! Al die bloempjes, flower power heet het. Wat ben je mooi? Zie je me cool uit? Net stiekem van een wijnhorrieder. Nee. Wat hebben we hier? Wauw, lijkt het wel een prinses, hè? Die is mooi. Wauw, maar ze zwaaien. Zeg hallo. Hallo. Wat ben je mooi. Wauw. Oh, en een kikkert. Nou meer. Ah, kwaak, kwaak. Kwaak, kwaak. Diesel Sajour, de matte boer. Op trapersoor. Ja, op het trapers. Ja. Goed traapje. Ja, maar dat lukt net. Wat ben jij mooi? Wat verdikken, wij mis. Wat bist u? Wat ben je mooi, hé. Ik doe het Tinder. Nog vol. Hé. Was nog volle mooier op Tinder. Prachtig. En wat hebben we hier? Oh, een echte moene. Ja, kwak maar, eentje. Wat ben je mooi.
Wauw, zie je er mooi uit, man. Echte klompen aan, ik zeg het. Te gek, man. Hast du ook echte klompen aan? Wauw. Prachtig. En de versierde fietsen hebben we hier nog. Oh, maar dit is een coole fiets, zaken. Een bakfiets. Wat ben je mooi. De puzzelstukjes. Pippi. Pippi. Tje. Pippi Langkous in de rek. Wat best mooi, hé. Cool. Net omheen vliegen, hè? Oh, wat mooi al jij, jongens. Hey! Was het even stappen? Oh, buurman en buurman. Wat was het? Een hebbeeld. We zijn zware jongens. Oeh, Jim had even de bank leegroof. Ja, we hebben in het bad van Dagobert Duck. Het bad van Dagobert Duck. Zij best Oh, wat hij me prettig. Ben je hem stiekem daar binnen sloept? Ja. Sst, ik zal niet zeggen, oké? Ik zeg niks. Let it go. Was trek even op? Ja, die is verwacht, hè? Oh, en een leeuw. Die is mooi. Hey, oh, wat is toch cool. Oh, Roelof, wat is toch vet cool. Dit is van Fortnite. Oh, machtig. Ik ben hier altijd. Ja, maar doe hartstikke gewoon perfect niet en doe je er precies uit, man. Machtig. Oh, wat mooi Chris. Geweldig. En het, wat is het? Je gaat zeker wapens erin. Wapens erin. Super cool. En dan vooraan hebben we K3. Hi K3. Wat ben je mooi. Jim, ga even voorop. Ja. Oké, nou dan volg je wie en wie zit achterom ergens. Wat ben je mooi. Ja, we gaan gauw naar achter, maar wie nu is het? Hilde, wat ik mij denk. Ja? Oh, weer de Safir. Zijn we dood, Rolf Jan? Ja, mooi hè? Kom, ja. Zullen we naar ons eigen wijn? Ja, ballon. Al je ballon. Nou, dan rieden we eindelijk zaken. We gaan eerst richting de Vallon van hè? Richting de Vallon. De Vallon. We zijn haast bij Pakenheim. Zo Pakenheim dat ik daar zat. Ik denk wat je eens kind. Ik weet het net. Het goed op Pakenheim familie hoor. Ja! Wie zwaaide er erin, zeggen ze dit? Even een kwarte plaspauze en ik even weer dat alles weer aansluit. En gewoon daar beginnen de fietsers. Er is eerst een busje, dan halen alle fietsers. En dan komen alle wijn hierheen. En hier de wijn, die rijden naar achter. Hallo. Vermaakt die nog? Hallo. Koek, koek. Hey, neem ik. Hallo. Hoi. Hallo. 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 Zit je weer mooi, hè? En Master Shin. Wat krijgen we hier, Sama? Koffie en rijenonderwijs. Ja, koffie, jongen. Oeh, dat ligt het best. Dit is nog een service. Ja, man. Zo. Zo. Een mesje om je schouders, een pauw in derrière. En kijk een hippe laarsjes van Fred la Bretonnière. Van Fred la Bretonnière, van Fred la Bretonnière. Hoe zie je? Hallo! Daar heb je kakker. Hier heb je kakker, hier heb je kakker. Waar wonen zij? Kakker in Blarikum in Bloemendaal. In Naarden zijn er ook een paar, in Naarden zijn er ook een paar, in Naarden zijn er ook een paar. Ik ga je een punt, zal je een puntentelling oproepen? Zo hier. Een puntentelling. Oeh, even zien. Wat hebben we? Het zien. Ja, het zien. Het zien.
jongens, wat een mooie mannen. En Joen, mijn zaken, ben maar heid. Met mijn heel geen net heid aan. Maar wat hebben we een prachtige optocht, 100 jongens. En er zijn vet volle wijn. Welke vond je nou het mooiste zaken? Ik denk niet 8. Ik denk niet. Oh, van The Wizard of Oz. Nee? Ja, toch? Ja, Wizard of Oz. Vond mij ook heel mooi. Ik vond die van Wizard of Oz heel mooi. En die van het circus. Ja, die voel ik echt. En ik vond Rolf Jaspers fiets heel mooi. En Felina heet ze, als Pippi. Dat is heel En mooi. ik vond die K3 op. Ook K3 weer echt een heel leuke fiets, ja. Hey jongens, vond je dit nou een leuke vlog? Dan zoek ze eens abonneren, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden van je tablet of telefoon. Op naar je chitsvlog!